Hey mensen, welkom bij een nieuwe video. We zijn vandaag in de woning waar iemand is overleden en vermoedelijk 2 tot 3 weken dood in de woning heeft gelegen. In de woning zelf is er heel weinig aanwezig en ik denk dat dat ook veel zegt over hoe triest deze situatie is en hoe schrijnend. Als je hier bijvoorbeeld kijkt naar het aanrecht van de persoon, hoe er hier werd gekookt, of ja, ik weet niet of je die nog kookt kunt noemen. Moet je kijken, die wasbak is helemaal verstopt. Een groot schimmelaanslag op de wasbak, op het vet. Dat heb ik zelf nog nooit meegemaakt. Dat zie ik voor de eerste keer. Ja, een klein koelkastje met een pitje erop om het eten te verwarmen. En hier maakt hij waarschijnlijk zijn koffie. En that's it. Dat is alles wat hij had eigenlijk. Hier was zijn opslag, nou daar zit helemaal niks in. Dit is zijn woonkamer, moet je kijken naar zijn tapijt, helemaal zwart uitgeslagen van de vervuiling. Misschien van een lekkage of misschien van iets anders. Hij had amper persoonlijke bezittingen. Geen tv, helemaal niks. En hier is hij dan uiteindelijk komen te overlijden. Je ziet dat hij een tijd op het matras heeft gelegen. Je ziet ook een beetje ongedierte op het matras. Afdruk van zijn lichaam, de lichaamsvloeistoffen die zijn vrijgekomen. Misschien heeft hij gedeeltelijk op de vloer gelegen of lag zijn matras zo, dat weet ik niet. Maar er ligt vermoedelijk lijkvocht op de vloerbedekking. En dit was de badkamer. Zo leefde die man. Kijk, moet je kijken naar zijn wasbak. Naar zijn toilet. Naar zijn tegels. En we laten dit soort dingen zien, nogmaals, voor de 100ste keer. Niet voor sensatie, niet voor plezier. Dit is echt om jullie wakker te schudden. En te zeggen van, let op elkaar, want dit gebeurt gewoon in een doorsnee Nederlandse wijk. Deze persoon heeft buren, heel veel buren, er zijn mensen die hier omheen wonen. Deze persoon woont niet ergens op een boerderij ver afgelegen van alle mensen. Dit soort dingen gebeuren gewoon in de wijk waar jij woont. Dus vermoed je dat iemand in vervuiling leeft, of zie je dat het niet goed gaat met iemand, of dat hij altijd vieze kleding aan heeft of niet verzorgd is. Klop bij die persoon aan, check even of het gaat, wat is er aan de hand. Als je het lef er niet voor hebt of om welke reden dan ook dit niet wil doen, bel dan de GGD, de politie, de gemeente. Er zijn altijd mensen die kunnen komen kijken, gewoon om te checken van gaat het wel met die persoon. Want als je dat niet doet, voor hetzelfde geld leeft iemand zo jarenlang en uiteindelijk komt de persoon te overlijden op zo'n lullig matrasje, om het maar even zo te zeggen. En moeten wij komen om het op te ruimen. En dat is juist wat we niet willen. Wij willen juist niet voor dit soort dingen komen. We willen dat het ophoudt. Maar ja, voordat we op dat punt komen, hebben we nog een hele lange weg te gaan. Daar zijn deze video's voor, zodat we hopelijk allemaal wakker kunnen worden en hier een einde aan kunnen maken. gebeurt wel eens dat ik mensen die ik ken 10 dagen niet met ze spreek, maar ik weet dat die mensen met anderen samenwonen, familie hebben, etc. Dus
Dan maak je niet zo druk over, maar als ik zou weten dat iemand helemaal alleen woont, ik heb die geen 10 dagen niet gesproken, ja, dat zou me dus, weet niet, dat is wel mooi. Maar het is heel makkelijk praten, weet je, voor mij. Want ik ken deze persoon niet. Misschien laat deze persoon ook met niemand contact. Weet je? Ja. Ik weet niet wat het verhaal is. Nou, dit is het eindresultaat. De hoek is helemaal leeggehaald, schoongemaakt, gedesinfecteerd. En de vlekken in het beton zijn afgedicht. Dus dat is het voor nu. En de rest komt later.